Hier kijken we Sanne, komt goed in de stok, heeft tijd om te klimmen, zit bovenin en gaat een heel eind uit de richting. Maar ze staat nog... Ja, een hele hoop. Het zijn er al 7 tot nu toe. Maar we kijken naar Berber en neemt een stok stellen, die gaat naar boven. En ik denk dat ze precies even ver gaat springen als ze zo net deed. Nou ja, ik sluit me erbij aan. Ja, We zijn het weer eens. ik ga niet zeggen dat er meer is, ik ga niet zeggen dat er minder is. Ik denk dat je gewoon gelijk hebt. En dan gaan we ook gelijk kijken naar de springster die om 9,51 meter achter de naam heeft staan als PR. En wat gaat ze hier doen? Ze springt hier heel ver. Gaat ze over het balletje. Die 9,51 is ze wel weer bij. Ik zie Damien daar aan de andere kant knikken en... En het is heel mooi in de stok en ja, die gaat ruim voorbij dat balletje en dit is wat we van haar gewend zijn. En dit is dus de laatste waarin die piek heeft in deze stok. Maar we kijken hier naar Hilde van der Leij en de stok staat stil en ze zit bovenin. En ja, we hebben een nieuwe leidster in de wedstrijd. Hilde van der Leij gaat die ruim voorbij het balletje van Hanneke Westert. Gaat dit op weg naar de 10 meter is mijn vraag. En dan gaan we En die kijken. gaan de Jorre, die stok staat stil en hij gaat omhoog. En ja, ik denk dat hij weer gewoon een nieuw PR gaat springen. Ja, 8,76 had hij zojuist, maar dit gaat naar de 9 meter denk ik hoor. Wat een fantastische sprong hier. Ja, het springt ook geweldig hier in Polsbroeken dan. En ja, nu krijgt hij de tijd om te klimmen en hij gaat ruim over het balletje heen. We hebben denk ik we hebben gewoon een nieuwe leider in de wedstrijd. Ja, dat kan je wel zeggen hoor. Dit is toch wel zo ruim over het balletje dat ik erin geloof dat dit ook. Nu kijken we Sietse Lemmert en jij heeft de tijd om te klimmen, dus ik bovenin en gaat over. En als het balletje op 9 meter ligt, dan gaan we hier in ieder geval over de 10 minuten. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens. Ik denk dat dit wel is wat ze noemen de perfecte sprong. Daar kwam het toch wel bij in de buurt, denk Ja, ik. het zeker weer in de buurt. Ook al weet ik niet of het... En met een PR van 9,72 meter kan dat ook, want de derde plek is 9,56 meter. Maar we kijken niet naar Erwin Leffert. En die zit heel hoog. Maar ik ben bang dat hij er net niet aan toe komt. Maar ik durf het niet met zekerheid te zeggen. Hij loopt volgens mij een beetje in hetzelfde gat als Chris Lodder. Ja, dan gaan we hier het antwoord krijgen. Gaat hij hem inhalen? Roy Velers, kan hij hem verslaan? Nee, dat niet, maar wel een hele mooie sprong van deze springer. Maar met recht te zeggen, Roy Velers kampioen van het Nederlands kampioenschap 2018. Daarmee gaat Maaike Zijdelaan voorbij, maar we gaan kijken naar Roy Velers. En die zit bovenin. En hij zet hier een sprong richting de 11 meter neer, denk ik. Nou, zeker weten. Dat zou richting dat nieuwe schansrecord kunnen gaan.